Ja, mooi wassen doen, hè. Hé, Roomkrubby. Ah, de genie. No taingen noin. Maar ook kan je ook nog voort. Kijk mama, dat hebben we zien. Je gaat nog voort. Nee, dat is de piet. Dat is de piet. Wat een staartje. En nog, ja. Een Wacht, staartje. mami. Dat is je staartje. Ja, Ja. dat is je staartje. Ja. Flink weer. Flink weer. Ja, Flinkie. Ja, man. Laat los. Als de voet. Ai, dan kom ik links weer. En gedaan. En wacht ik je buk. Hier, hoe je bukketje kan niet Kijk naar zijn wassen. neus hier. Hier, ik kijk. Kijk, Oh, kip. kijk, zie je het? Tweede kip. Oh, Yuki, dat is dat staartje Kijk, van. ja. Massa, heb ik kip. Moet je kip aan? Ja. Maar hij dat kip echt die vandaag. Ja. Zie nou een beetje kip weer. Nou ja, wanneer dat nog? Nou, ja. Of een bolletje gekapt. Heb je Oh, een bolletje ja. gekapt? Ja. Mat. Ja, je weer eens lijn. Ja, je weer eens lijn. Heb ik een mot? Ja, mot. Ja, sla me. Sla me. Oh, dat niet weer. Je moet dat niet in doen. Nee. Sla me. Sla me. Mama. Ja. Sla me. Sla die keer. Ja, poef. Daar is hij. Tot de camera. Een beetje sun. Eerst toch stellen. Ik Voorlopen. durf niet anders. Voorlopen. Mooi. Milo is mooi. Milo wil naar mama. Nu. Bij oma zitten. Op weg. Morgen zijn we variant al. Oh, mijn luid aan klinkt. Ja, hé. Morgen zit je bij oma. Ja, hé. Joosje, kijk de kat. Weer in een hele nepsek. Het wormwerkje, hè? Ja. Een winste potje ook. Ja, maar dat is flink, zeg. Dat is flink, zeg. En je bukketje? En je buksje? Was het een buksje? Toen was nog niet lang Je genoeg, zeg. bukketje. Hier, Hier, je bukketje. hier moet je wassen. Mooi, is al goed Hier. bezig. Ja, het is al mooi, kijk. Het is al mooi. Ah, dotje. Ja, het is een dotje. Het is een dode dotje. Hier is een dotje, joh.